Het explosieve aantal besmettings is ek bot te vernemen in de testritten van de GGD. Al rond een week binnen er zo'n 13.000 tests in de provincie aanname. Daarvan zorgen we echt wel een toename in het aantal besmettingen. Het is zo'n 13% op dit moment. En we zien met name, daar zijn we wel heel blij mee, dat de jongeren zich testen laten. Het merendeel van de testen is op dit moment de jongeren tussen 12 en 30 jaar, meer dan de helft. En daarnaast is er nog een tweede deel wat wij testen van mensen die op vakantie gaan. Dus de mensen die daar een test van nodig gaan. Dus daarin ben ik een vangnet van de overheid dat ze daar nog een testbuis aannemen kunnen. Je ziet naar die 30.000 testen die we al rond een week aannemen hebben, is bijvoorbeeld winnen maar 264-plussers die hun testen gaan. Dus dat is op zich goed nice. En het merendeel is inderdaad de jongeren die zich testen laten. En dat het natuurlijk wel heel mooi is dat ze dat doen. De testbereidheid is hier wel heel groot en dat is heel positief. De enorme daarin kwam van de GGD dags als een donderslag bij heldere hemel. We wisten natuurlijk dat de Delta-variant besmettelijker was. En we zien nou met name natuurlijk, omdat vooral die categorie jongeren zijn nog net gevaccineerd of net volledig gevaccineerd. Ja, en daarin rennen de besmetting nou ook heel erg op. Gelukkig gaat het nou nog geen invloed op de aantal opnames in het ziekenhuis. Maar dat hopen we dat het zo blijft. Het vaccineren in Nederland rent over het algemeen vrij goed. In Kalm werden net sindsstaande de vaccinaties nog heel tijd een soort mensen testen op het coronavirus. Ja, we hadden de rond de week 800 testen dus we verwachten dat de komende weken dat ik nog wel zou wezen zal. En het is even afwachten met de vakantie hoe dat uitpakt is maar. Maar we hebben capaciteit genoeg, dus dat is het probleem net. De verwachting is dat de besmettings in kwarten weer dalen zullen. Maar Safir is het nog net. Dat had nou even, in ieder geval denk ik nog wel een week. Hè. Ja, natuurlijk een soort nasleep. Hè. Maar we verwachten toch wel dat binnen de komende weken, als iedereen zich onder maatregelen houdt, laat zich testen. En de basismaatregelen natuurlijk die van kracht blijven, dat het weer dalen zal.